het niet koud? Nee, ik heb een noot gehad. Ben ik klaar voor? Kunnen we hier geen kerstje aansteken voor de truckrun? Dat kunnen we misschien wel doen, ja. Goed idee. Goed idee. Als een kwartje bij de kerst. Komt goed. Ja. Zullen we eens kijken of het überhaupt kan? Zo, kijk man. Ja. Of ze, ja? Ja, kom maar. Kom maar ook. Goed. En wat zullen we zeggen? Dat de truckrun volgend jaar maar fijn door kan gaan? Ja. Ja? Ja. Nou, dat kan helemaal missen. Hey Josie, de truckrun gaat dit jaar alweer niet door, hè? Nee. Weet ze ook waarom dit niet doorgaat? Corona. Ja. Ja, dat klopt. En wat vinden we van corona? Niks. Dat is kloot, hè? Ja. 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 Wie belangrijk, Truus, is de truckrun voor die zoen? Ja, heel belangrijk. Elk jaar gaat je altijd met dezelfde chauffeur, heeft je een hele goede verhouding mee. Komen altijd bij elkaar op de verjaardagen en zo. En als er 4 is, huren ze er ook bij. Oh, dus ik huur is eigenlijk een beetje bij de familie. Ja. Ja, dat is Hoe dik best al met Peter mee geweest? 19 keer. Nee. Ja, klopt. Ja. Ik heb begrepen dat zich niet alleen met de truckrun dan met Peter meegies. Geen maakt er een gans weekend van? Ik moet dat nog leren. Toch? Nee. Ja. Ja, ik heb ook geen brie opgehaald. Dan moet ik toch eten en slopen. En dan wie doet er dan koken? Peter of Sandra, zijn vrouw? Sandra. Sandra. Kan die lekker koken? Ja. Ja? Ja. Ja, helemaal. Die weet dan wat zich lekker vindt? Ja. Ja, wat Christen dan nog altijd wat zich lekker vindt? Ja. En wat vindt ze lekker? Bami. Bami. Met saté? Nee, zonder was het is. Zonder saté? Saté saus? Nee, geen. Alleen maar bami. Bami en een gebakken ei. En een gebakken ei. Ja. Hey, wat is nou het mooiste van de truckrun voor dich? Jeetje, goeie vraag. Oh. Ja, alles goed. Het rieën? Het rieën en mijn toeten. Ah, het toeten! En mensen hebben de week. Met het zwaaien en dan weer weg. Hoe geer zou ze weer eens een keer mee willen op de vrachtwagen? Ja, Hoe geer? ja, heel graag. Ja, Nou, weer wat gebeurt het gauw weer eens. ja, Hè? ja, Geen God wel wandelen? ja. Oké, wandelen we mee. We gaan er wel verder. Ja. Kom maar. Wat hè? Toe. Nou lopen we gewoon op de dingen gaan. Dan lopen we gewoon erin. Truus, hij is gezien net wie deur dat die kerstjes zien, die vaccinelichtjes. Kwartje, Kwartje. 24 cent. Ja, ik kan je net kwijt. Nee, ik zorg dat dat goed komt.
En zijn nee is schoon, Josie. Ja. Chic leren. chic de friemelman. Ja. Ja. Hippe zakjes erin. Ja. Ja. Dat is niet bitter. Hè? Die worden er. Moeten hier. Dat wordt bitter. Kindstig thee, Ja. wist dat dan? Mag me wel. Peter! Hey, kamerol! Hoe is het, joh? Wat een verrassing, hè? Ja! Sandra! En Chris! Hey, Truusje! Dit hoorde je niet aankomen, hè? Hey. Mooi, hè? Ja! Goedemorgen, jong! Mooie! Ja. Hoe is het, jong? Goed, Peter. Goed Ja. zo. Hey, ja. Huren we weer. Hey Peter, Hallo! goeiedag. Kom anders even, kom even Ja, eruit. lekker! Met z'n tweeën. Waaien. Bij Peter even niks zetten. De weg is nou Bij toch Peter even niks geblokkeerd. zetten. Even boksen Hey, op. Peter. Hoe is het, jochie? Peter. Goed zo, man. En zeker? Jazeker. Dit had ik je niet verwacht, hè? Nee, ga niet. Nee, en wij wisten er van. Dus we hebben een klein beetje gelogen tegen nou. Oh jee. Maar alles voor het goede doel. Oh, Nou, weet het toch? ja. We hebben trouwens net met Truus en Josie hebben we hier vlakbij bij het kapelke een kerstje opgestoken voor de truckrun. Super. Ja, Ja. we weten nu wie zie het hem aan het hecht giet, dat de truckrun nou of een tweede keer niet doorgiet. Ja. Maar als ik die vraag nou eens aan die stel, aan ons stel, Ja, hetzelfde. Ja, weet je. We doen dit nou al, vanaf 2000 eigenlijk zeg maar, ben ik begonnen met de truckrun. Ik heb mijn groot revues gehad zoals je hier stiert en ik ben van bouwvakker ben ik chauffeur geworden. En we zijn in contact gekomen met de familie Verlierop. En we zijn samen aan de truckrun begonnen, dat is nou bijna 21 jaar geleden. Zo goed als het een in hart gaat het mij ook in mijn hart, want het is voor mij nog altijd een van de mooiste dagen van het jaar om aan mij te mogen doen. We maken er ook altijd een heel feest van met hem. Hij blijft bij ons slopen. We gaan met hem naar de kroeg, we gaan met hem naar feestjes. In de beginjaren, toen er nog een knappe keil was, nou even gewoon naar de knappe keil. Ja. nou ik heb wel dezelfde kappers in. Ja, allebei hetzelfde model. Ja, heerlijk. Allebei een brilletje op, allemaal voor de dames. Dat kost er wel breur zien. Nee, maar goed, we maken er altijd een heel erg groot feestje van. En we zien ieder jaar, niet alleen ik, maar honderden chauffeurs zien we welkom bij de truckrun. En het geeft ook altijd wel een heel apart gevoel om door deel van te mogen maken. Ja, Absoluut. was ze van Heur, Chris, Ja, is dat is energie voor een jaar. onbetaalbaar, hè? Energie voor een jaar, absoluut. Als je dat moment mee mocht maken, op het moment dat je door wegreed op het startpunt, zeg maar. En je zit allemaal die mensen staan en je zit de glundering bij die mannen op haar gezicht, dan dat is met je geld te betalen. Geweldig. Echt geweldig. Moeilijk bescheiden te blijven. Wanneer je zo goed bent als ik. Zo stoer, zo charmant en zo aardig. Dat zie je in één ogenblik. Ik denk als ik kijk in de spiegel. Daar staat een geweldige vent. Het is moeilijk bescheiden te blijven. Voor een kerel met zoveel talent. even naar Sandra. Het is geen saaie pater, hè? Nee, helemaal niet. Nee. Nee, En, verre ik vandaan. vergeet nooit meer de allereerste truckrun. Had je een fijne cowboyhoed op en een ketting aan de box en een echte chauffeur kwamen je aan. En ik weet nog dat Peter zijn vader zei, Joosje, je kent iedereen. Weet je wat hij zag? Ik ben een echte charmeur. Dat zag hij. Hey, hij wordt dus in de water gelachen als ze bij jou is. Ja. Het ook een speciaal bedje? Ja. Ja. Joepie heeft bij ons zijn eigen sloopkamer. Ja. Ja. Dit is alleen maar voor Josie en voor onze twee nefjes en voor de verre sloopt er niemand in.
Ja, beter als je snurkt, nee. Ja. Oh, want dat moet ik net vragen. Als je dan samen naar de, Josie, als je samen naar de kroeg gaat, Ja, in Horst. ja, in Horsen staat, Met de lange. en wat drinken ze dan nog een pilsje? Ja. Oké. Ja. We hebben er wel bij een leuk feest gehad, hè, Joep? Ja, klopt. En wat mocht je door nog vaak doen? Weet je dat nog? Met de mooie mekjes achter de bar. Wat deed je dan? Een pilsje? Tappen. Ja. De stappen kan ze ook. Ja, Muziek draaien, ja, klopt. dansen. Ja. Ja, dat is wat je mij maakt als je zo'n leuke vent meekrijgt. Die kunnen overal mij naartoe nemen. Die is nooit vervelend, altijd rij goed, altijd vrolijk. Ja. En dat is een geergezinde gast bij ons. Nou is misschien het absolute toetje, de kers op de taart, is misschien wel dat ze heel even in de vrachtwagen mogen zitten. Van mij wel, prima. Of de moest zeggen van, nee, hoef ik niet, boeit me niet. Jawel. Ja toch? Oh. Jawel. Nou, lood gewoon jongens. Nou, Ja. erin dan, hup. Klom er maar in.